waar hier nog maar een zoel karakter en even waarom kom op juster. Het noordoosten, het oosten en het zuidoosten van onze provincie hebben wetten kregen. Zo'n 2 en 5 mm. Maar daar bleun het dan niet bij. En Joet kwam staan gewoon een gebied met ruin en licht ruin op je sta. Maar dat verbrokkelde ik hier en dal en dat loste staan gewoon op. Dan zetten we terug naar Joen en vannacht. En dan wordt de kans op buien toch wel weer grutter. De buien, ik verhuur ze om krieten. Dat binnen soms stevige buien, maar kans op tonger, flink wat wetter. En we hebben vannacht ik wel weer opklarings, vooral letter vannacht. En de temperaturen die zakje naar zo'n 8 tot 10 graden. En de wind die komt nog altijd nu uit de noordwesten waai, west-noordwest. En die is zwak op zijn heest matig. En dan morgen. Morgen wordt het wel een leuke simmerdag. Want er is zinnen, het is droog, er is flink wat zinnen, er is ook nog wel wat bewolking. En de temperaturen, zandje en 19 graden direct onder de kust en op de eiland. En zo'n 20 of 21 graden op de meeste plekken op het verste loon. En nog altijd net volle wind, die is zwak of matig, krijgt 1 en 3. En die komt dan uit het noordwesten en westen waai. Meest noordwest. We zetten terug naar het vooruitzicht. En dan komen we opnieuw een droge periode in. Op Tonsje, Vreed en Sneun, zinnen, bewolking, droogwaar. Maar de temperaturen komen wel wat lager te liggen. 18 graden op Tonsje, 17 op Vreed en 16 op Sneun. En de wind al deze dagen wat meer uit westelijke richtingen. En die wordt stadig gewoon wat sterker, matig en vrij krachtig op Vreed en misschien ik wel op Sneun. En hoe het verder uitpakt, moet waar ik op Sneun en begin takken mikken, we met de morgen. Maar weer even in het waarsje.